tweeledig. Enerzijds wilde ik zien waar Mitch Henriques heeft gewoond en wilde ik praten met zijn oudste zus. Maar ik ben hier ook op uitnodiging van uw parlement om met parlementariërs te spreken en andere bestuurders om toch uit te geven hoe in Nederland nu de stand van zaken is. U bent hier een dag. Heeft u al vorderingen gemaakt? Weet u nu veel over het leven van meneer, uw familie Henriques? Nou, ik heb uitgebreid met zijn oudste zus kunnen spreken. Ik heb zijn graf bezocht. Ik heb het huis bezocht waar hij voor het laatst woonde. Dus ik heb daar wel een beter beeld bij dan dat je uit een dossier krijgt. En ik heb inmiddels ook een kort gesprek kunnen hebben met de voorzitter van de Commissie van Justitie. Nadat u al deze informatie heeft vergaard, dan neem ik aan dat u teruggaat. En dan, wat is het doel? Gaat u een zaak, u wil een zaak beginnen, een civiele zaak begrijp ik? Wat is precies uw doel hier? Nee, ik ben al een zaak begonnen, namelijk ik heb een artikel 12 procedure aangespannen bij het Hof. En dat houdt in dat wij aan het Hof vragen om het Openbaar Ministerie het bevel te geven om niet alleen de 2 agenten te vervolgen die ze vervolgt, maar dat met alle 5 agenten te doen. En ook om die mensen niet alleen te vervolgen voor mishandeling, wat nu op de dagvaarding staat, maar ook voor het in een hulpeloze toestand brengen en laten, waar een veel hogere straf op staat. OM heeft ook wel doodslag ten laste gelegd, maar al geroepen dat zij daar vrijspraak voor gaat vragen. En ik vind het heel opvallend dat zij dit delict niet ten laste leggen, terwijl ja, het dossier schreeuwt uit dat er sprake van is. Dus u gaat nu proberen om iedereen, al die politici die erbij waren, om die ook naar voren te brengen, niet alleen die 2. Om ze allemaal voor de strafrechter te brengen en ook allemaal voor een feit waar ze ook daadwerkelijk een forse gevangenisstraf voor kunnen krijgen. Hoe realistisch is dit? Hoe groot is de kans dat u dat lukt? Als u hoort, ik heb laten vertellen dat in Nederland heel veel politieagenten altijd alles zogenaamd de doofpot in verdwijnt. En dat het echt geen goede zaak is. Maar u bent een ervaren advocaat. Hoe groot is de kans? Nou ja, kijk, in deze zaak hebben we het geluk dat er veel beeldmateriaal is. Er zijn burgers geweest die hebben de arrestatie van meneer Henriques gefilmd. Daar zie je bijvoorbeeld agenten op hem zitten, terwijl deze agenten zelf verklaren dat ze niet op hem hebben gezeten. Maar deze agenten hebben ook verklaard, hij werd onwel in de bus, terwijl zeer zichtbaar is dat meneer buiten bewustzijn de bus ingaat als hij niet al is overleden op dat moment. Dus de verklaringen van die agenten zijn aantoonbaar onjuist en ik denk dat je dan toch echt zou moeten vervolgen. Ik mag hopen dat een hof dat met ons eens gaat zijn. Er is een reden waarom, denk ik, die andere agenten niet zijn